Meneer Wienhoven. Ja, dat klopt. Ja. Wat je weer zien? Ja, een kikker daar biedt altijd. Nou, Kijk, dat huren we geer. Heb je een idee waarom we je aanbellen? nou, dat zul je toch op kunnen zien. Zelf gemaakt? Ja, ja. Serieus? Ja, Ja, wel zo- meer als dat. Oh, Dit dus- is, ik heb er in totaal 15 of 16 gemaakt. Totempeul? Waar zijn die allemaal gebleven? Nou, de einde daar heb ik al eens gezien in Helden. Ben je het installatiebedrijf? Ja, Ja, daar zien we vorige week nog niet even gereden. ja, dat is weg. Die was ingehaald en daar hebben ze stukken van afgehaald. En die hebben ze nou bij de voordeur gezet. De rest was zoiets ingerot. Je hebt helemaal gelijk, want inderdaad, hij stond er niet meer. Ja. Goh, Wilt je even binnenkomen? loop even mee. Ik Oh, weet niet of kennen we je... even Dan eerst- kunnen we even oh, bij de... Kijk eens tijd hoor, maar dan kunnen we daar ook kijken. Ik geloof Is even dat niet te mee. koud? Ik pak even de jas. Ja, pak gerust even een jas. Hebben we mazzel dat je toeziet. Oh, met met die corona. Als Ja. ik meer aan het wandelen ben, dan... Nou, ik moet zeggen, dit is wel een schitterende plek om te wonen. ja. Want als ze ik die ben kant jou. op loopt, dan komt ze toch, wie had dat ook alweer een stopje? Schaaksbus. Ja. Hebben we ook wel Mooi eens... nog anderhalf uur gelopen. Kijk, ja, is, dat weet ik toevallig, dat het een zeer mooi gebied is. Ik loop even zoeken. Is dit nou dan de eerste die het goed gemaakt hebt? Nee, dat is denk ik... Oh, de 6 of de 7e. Die heeft er hier zijn gestaan. Destijds bij de Cowboys. Nummer je altijd daar die schietvereniging in Davy Crockett. En wat- En de bus daar in die schaak. Oh, Die hebben zo'n verdekte schietbaan. oké. Ja. Er staat daar ook boete? Dat is dit, ja, onder zijn aftaak. Oké. Maar zussen die vanaf de weg? Nou, als je neven die poort kijkt, kan je hem zien, dat aftaak, onder dat aftaak in zo'n hoek zitten. Maar dan moesten de schaaksbus in. Ja, de weegt dit al op zo Ja. wel eens rond, hè. Oké. Maar of ze hem kan zien, zo, dat durf ik niet te zeggen. Ik moet zeggen, de Indiaan, die vind ik enorm leuk. Ja? Ja. Dat staat er ook al heel lang. Die heb je een bepaalde gezichtsuitdrukking meegegeven. Ik vind hem enorm sprekend. Ja, dat wil je eigenlijk, ik weet niet wie dat het, maar dat zien, ja, dat kan winnen toezien. Of Geronimo, of ik weet het niet, maar in ieder geval Sitting een Bull. typisch een Indiaan. Ja, witte veder is het niet, zei ik net al tegen de mensen. Nee, Want die heeft geen witte veren, hè? nee. Waar, Ja. heb je waar komt die liefhebberij vanaf? Nou, ik ben timmerman geweest altijd. En ik heb, ja, van een jaar of 30 terug, hebben ze me eens een keer gezegd, ik heb aanleg voor dat hout, zeg maar. Nou ja, toen ben ik een keer een doel proberen gegaan. Ja, en dat lukte allemaal. Maar je kan nog wel even binnenkomen, er staat nog heel veel. Ja? Moeten En- we dan zoeken? Ja, daar lopen we achterin. Want daar staat zo'n bergrij. Daar schrik ze van. En hoe lang ziet Galoet getemmerd? Nou, het bedrijf, dat is al vanaf 99 gestopt. Oh, je hebt een bedrijf? Ik heb een dubbelbedrijf gehad, joh. Oké. Kijk, daar staat er ook naar, hè. Oh. Daar, hè. En daar. Och, verrek. Oh, die heb je niet geschilderd. De boom, die is nog niet, zou ik zeggen, daar zitten wortels nog aan. Wat wordt dat voor een boom dan? Een esdoorn. Die heeft al gelegen. Maar heet wel wat. Ja. Ja, ik weet niet of het verstandig is om binnen te komen. Meneer Wienhoven, nou. Ja, we hebben, ik ook dat wel. Dus dat, we zien, we hebben ons booster gehad en alles. Dus, Oh ja. ja. Of ik kan ook alleen in de kelder kijken, maar binnen staat ook van alles. En wie komen we in de kelder dan? Dat zie je. Moeten we nog dan binnen?
Dit is goed zat, dus wat dat betreft, kom maar. Wat moet nog? Nou ja, we zien ook geboosterd, hè? Dik is er kopie van gaat, hè, jong. Ja, jong. Durf ze dat aan? Ja, kijk eens even. Ja, ja. Oké. Lekker. Kijk. Oh, kijk. Haha. Is tijd het einde daar? Ziet geen lauw, Ik ben wel, ja. maar dat ziet je toch niet? Nee, maar er is een actie geweest ooit een keer van de Bieps, Venrooy en Horst. En aangezien dat mijn vrouw de vrijwilligster is, vroegen ze mij of ik een demonstratie wil geven. Dat heb ik dus, hebben ze dat later aan mij gegeven als herinnering, zo zeggen. Wat leuk. Ja, Oh, kijk nou toch eens. is dit het een en het ander dus. Ja, dat kunt je rustig zeggen. En dit is... Het is eigenlijk het spul, de plaats waar het spul staat waar ik kloor heb. En hierneven, ik heb het eigenlijk nog even gekeken, daar maak ik dat allemaal. Dat is nog een, dat is nog 1,5 keer zo groot als dit. Ik vind dit enorm leuk erboven op het schaap, dat menke door. Ja, dat is wie noemt ze dat? En een boeddha? Nee, ik heb dat, even kijken, ooit een keer een boog gekregen van mijn zoon. En ja, dat ken ik zo heel direct, maar dat is van Messerschmitt, dat is een beeldhouwer op Oostreek uit 1640 ongeveer. En die heeft allemaal karakters gemaakt. En dan is dat een melancholie. En door Welke? dat is... Die? Nee, die. Deze. Ja. Melancholie. En daarachter, daarboven, dat is zo'n alter, ja, wie noemt ze dat? Een lollige oude mens. Ja, maar Moet dat is, dat ook, voorstellen. dat is precies wat de uitstraalt. Ja, nou, daar heb ik dan een fotootje van, dan maak ik die. Oh, maar dat heb je echt knap gedaan hier. En boven stond staat er ook nog een, hè. Die staat erop. Dus, Maar is dit door met die knuppen erin? Is dat een... heb je Ja, dat niet op het werk van Tajiri, de Nee, beeldhouwer? nee. Oh. Ja, dat deed je er ook staat altijd. eigenlijk, als je goed kijkt, in midden de ring. En er zitten 2 lussen onder en boven meer. Maar dat is ook een stuk hout gemaakt. Oh, ja. En door die lussen, daar is ook zoiets van. Dat zien allemaal, oudpapiersers kennen dat allemaal. Ja, fantastisch. En dit erboven, dat ziet er Azië-Oosters. Door de vis, Ja? dat is een orka. Maar die is eigenlijk een model. Destijds, ik denk dat hij 4 of 6 meter lang is. Moet ergens op de luchthaven in Vancouver staan. Heb je ook van een foto of zo? Ja, ik heb daar een boek van, of beuk, laat het zo zeggen, van die Indianen en die cultuur en zo. Fantastisch. Hey, en is dat een kerststalletje? Ja, dat is een mini-kerststalletje. Die heb ik in een serie gemaakt, daaronder zit Ronnegen. Zie je daar? Ach, wat leuk. Dat zijn allemaal stukken en heen. Even kijken, daar is Ronnegen. Dat is van een olijfboom. En daar heb ik dan heel veel stukken van afgehaald. Dit is ook van dezelfde boom. Dat zijn 2 hertjescup, zo erin, die tekstjes. Ja, maar die dingen ook, dat is ook oliefhout. Ja, Hè? dat is ook wel, als je dit goed kijkt. Ja, Het is eigenlijk een tak geweest. Kijk, het is doorgezaagd. Oh, verrek. Dat is, Ja. Suze, maar dat is het menke en het wiefje. Suze, dat is grover.
En zie je eens vier, rechts is het fruiken, links is Ja. het menke. En er zit maar één ding bij gemaakt, dat is deze hier in het oog. En de rest is allemaal natuurlijk. Maar dat moest je er gewoon in zien. Hey, en meneer Wienhoven, die mensen door op de foto, is dat familie van jou? Dat is mijn overgrootvader. Dat is eigenlijk de stichter van een familiebedrijf, wat mijn broer heeft in een boller 150 jaar voorgemaakt. Familiebedrijf, Ja, wat voor een bedrijf? timmerbedrijf. Ook een timmerbedrijf. Daar heb ik ooit een keer heen. Mijn broer is inmiddels in het toezit voortgezet.